Het ministerie van Landbouw liet het rooiverbod van de moorn via de mail aan de boeren witten. Van gewoon boeren bestuurt dat de trekker stilzet wordt. Oren binnen Liekwols nog druk in het spier om zo volle mogelijk je rappels van het land te heljen. Ze binnen nog net van de maatregel op de hichte. Ik weet van niks, je verbazen mij. Je weet nog net dat het verbod uitvaardig is? Nee, ik weet helemaal van niks. Wij bij Juster, Tjinne we hebben gewoon te rooien. Dat ging gelukkig en het spul maakt eruit. En ja, door de hevige rooien van vorige week hebben die rappels hier al je bleed speelt. Dat die bij een kringen te worden. Dus hoe jij dat eruit, hoe beter. Doch is het nevens LTO tegenwichtig dat de bouwboeren haar wol aan het verbod houden. Omdat we in het verleden maken had het perceel niet onder wetter om binnen. Dan hebben ze 1 of 2 jaar later de bruinrot constateerd. In die appels die dan daarna nog teeld worden. Dus het is voor de boeren maar ze heel voorzichtig en eigenlijk even geduld hebben, 1 of 2 weken, om die percelen alsnog te rooien. Want anders kun je een grote teleurstelling krijgen naar de oogst. Wiebe Godijk liet intussen weten dat er het bericht ontvangen had en mij het rooien ophouden is. Een skeer van duizenden euro's. Nou, wat om de wetterstingen het ben plak, maar dat het meer dan 2 dagen om de wetterstingen. Nou, die rappels ben heel waarschijnlijk helemaal mooi. En wat betekent dat voor de totale opbrengst? Nou, dat is net bij ons dus. Dat is een grote skeer, want ik weet wel, wij zijn bij Potatenpool wel verzekerd, maar die in het verleden hier wel een regeling van je rappels die het verrotten binnen, verzekeren wij net. Dus ja, dan is het nu op de skeerpost. En wat denk je dan nog in Jeelt u drukt? Nou, ik heb al een keer vaker wat neemt en ja, dat zal denk ik tussen de 50 en de 80.000 euro geweest. LTO gaat ervan uit dat het rooiverbod morgen aan het eind van de dij opheven wordt. Morgen is er in Sint-Anne een informatiebijeenkomst voor de boeren.